Mijn naam is Bella Weerman. En het is vandaag weer een nieuwe dag. En ik heb vannacht heerlijk geslapen. Het is nu 6:06. Ik ging ongeveer 7:45 uit. Ontbeten. Op mijn telefoon gezet. En dan ga ik nu naar school tot 2:15. En vanmiddag zwemmen, want het is weer net zoals gisteren. Heerlijk weer. De zon die schijnt daar weer. En het is echt heerlijk weer. Dus ja, laten we naar school gaan. Ja, we moeten nu nog even naar school. En daarna zwemmen vanmiddag. Ja. Het is nu met 3:15 en ik ben op het zwembad. Ik kom net van thuis, even wat gedronken. En nu ga ik naar het zwembad. Ik heb met niemand afgesproken, maar ik dacht dus, ik zag al mensen fietsen waar ik mee kan zwemmen. Dus ik ga lekker met mensen zwemmen. Ik ben al op het zwembad, heb mijn zwembroek al aan. En dan ga ik net lekker zwemmen. Ja, ik wacht wel terug, want het is echt warm. Dus ik ben blij dat ik net zoals gisteren ga zwemmen. Nu wel tot 5:00. Want ja, ik heb niks planning staan vanmiddag. Dus we gaan even. Ik ga even lekker zwemmen. Dag! Lekker zwemmen! Het is op dit moment iets over 4. En ik lig lekker op mijn handdoek. Ik heb net de hele tijd gezwommen. En ik ga zo weer zwemmen. Maar nu ben ik even aan het opdrogen. En dan straks weer zwemmen. En ik lig in mijn eentje. Ik was al met mensen aan het zwemmen. Alleen ik dacht, ik ga even opdrogen. Dus ja. Ik ga even opdrogen. Lekker in de zon. Ik ben nu met thuis aangekomen en ik heb al gedoucht. Het is nu 6:10 en ik ga bijna gelijk alweer weg, want ik ga mijn tas pakken en dan ga ik alweer weg. Ik ga vanavond bij iemand logeren, anders niet zo lang afgesproken, maar dan ga ik dit doen. Dus ik ga mijn tas pakken. Ik bleef toch nog even thuis eten, dus ik zit nu, op dit moment is het dus ook 6:11 en ik heb dit net tv gekeken. En ik doe ook 4 minuutjes. Papa. En Quinten thuis en Tristan thuis komen. Tristan van de training. En dan gaan we eten patat. En dan daarna ga ik naar. Ga ik logeren. Top, hè? Voor dit kijk. Het eten is er. Ja, ik niet eens goed op het vlogje. Je zag niet eens dat ik aan kon lopen. Oh, nou, Tristan die kan aanlopen. En we gaan lekker eten. En dan ga ik daarna lekker logeren. Dus met Rivella. Het is nu met 8:00 en ik ga weg. Hier staat mijn tas die ik mee ga nemen. En ja. En dan kom ik hier morgen weer terug. En ik durf te wedden. Als ik hier morgen terugkom. En ik ga hierop zitten. Dat ik moe ben. Want ja. Ik denk niet dat het een hele goede nacht gaat worden. Maar dat maakt natuurlijk ook helemaal niet uit. Want we gaan er wel gewoon een hele leuke avond van maken. Dus ik ga nu weg. Ja. Zin in. Ik ga vandaag bij Koen logeren. En Destiny is er ook. Niet bij Sil. Nee, ik ben zijn buurman. Sil woont naast Koen. Dus dan is hij ook in de. En als je dan een hele irritante kindje ziet, dan kom je dan naar buiten. Oké. Okay. Hier ga ik dan vannacht slapen. Er komt nog een teken met dit uitzicht. Als ik het goed heb, Frankrijk. Er zit Nederland, Groot-Brittannië. Nou. Maar dat is vannacht pas. Ik leg alleen even mijn tas hier neer. En dan gaan we weer naar beneden. We kijken op dit moment film. Maar we zijn hele andere dingen aan het doen. Ja, zoals mijn marktlootje. Maar we gaan wel even film verder kijken. Het is nu met 10:00 en we gaan het bed in. Of we gelijk gaan slapen, weet ik niet. En normaal gesproken zou ik dan in de vloer afsluiten. Maar dat doe ik expres niet. Dus we gaan nu lekker naar bed. Het is 10:00. En ik ga lekker slapen. Desley slaapt hier. En Koen slaapt daarboven. Maar we gaan lekker slapen. Ja, we gaan gewoon lekker slapen. Meer kan ik er ook niet over zeggen. We gaan gewoon lekker slapen. Tenminste, misschien gaan we slapen. Zo, ik lig wel lekker. Lekker in bed. Het is heel even over 10:00. En ik ga lekker
Ja, lekker slapen. Mooi gaan slapen. Ze zeggen dat ze niet gaan slapen, maar ik ga vast nog wel slapen. En anders als je nou ziet dat het bijna klaar is, betekent dus dat ik of al geslapen heb, of dat ik de vlog zo afsluit. Of dat ik, het kan ook zijn dat ik dan 's ochtends vroeg lekker in slaap val, maar ik ga nu even lekker slapen. Tenminste, gewoon in bed liggen. Ik ben toch gisteravond in bed beland. En geslapen, namelijk nu 7. Nou ja, iets voor 7:30. Ik wil jullie nog heel erg bedanken voor het kijken naar die vlog van gisteren. Doe een duimpje omhoog, geniet abonneer op mijn kanaal. Hier beneden, klik op het belletje om niks mis van alle video's die online komen. En dan zeg ik, zoals altijd, ciao.